Is iemand in levensgevaar of is er snel hulp nodig? Bel dan 112. Belt u mobiel, dan krijgt u eerst contact met de landelijke meldkamer. Belt u met een vaste telefoon, dan krijgt u iemand van de regionale meldkamer aan de lijn. U wordt doorgeschakeld naar de meldkamercentralist ambulancezorg in uw regio. Meldkamer ambulancezorg, goedemiddag. Wat kan ik voor u doen? Die vraagt waar u bent, wat er aan de hand is en beoordeelt snel de situatie. De centralist besluit dan of de ambulance nodig is en hoe snel. Er is sprake van een levensbedreigende situatie. De ambulance gaat zo snel mogelijk op weg naar de patiënt. Terwijl de ambulance onderweg is, geeft de meldkamercentralist ambulancezorg advies en de eerste zorginstructies. Volg die op, want ze kunnen van levensbelang zijn. De ambulance heeft geavanceerde apparatuur bij zich om de longen vrij te maken, zuurstof te geven, bloeddruk te meten, een hartfilmpje te maken of om te reanimeren. Het is een rijdend ziekenhuis. De ambulanceverpleegkundige is hoog opgeleid en kan ter plekke de zorg verlenen die nodig is. De ambulancechauffeur verleent hierbij medische assistentie. Tijdens de rit naar het ziekenhuis zit de ambulanceverpleegkundige naast de patiënt en voert regelmatig controles uit. Deze patiënt wordt naar het ziekenhuis gebracht. Daar wordt hij overgedragen, heel zorgvuldig, met alle informatie over wat er is gebeurd en welke zorg de mensen van de ambulance hebben verleend. De mensen van de ambulance, altijd paraat en professioneel. Ambulancezorg, dat doen we samen.